Zijn we in het resort Bommapolder en wel aan de Brokaatweg, waar we zien dat gezinnen nog steeds hier onder water zijn. En we lopen dan naar deze mevrouw, ja, Fafi. Mede. Ja, sana yuning? Suslin Seido. Ja, mevrouw Seido, olang jullie bijagba. Zo, 9 jaar. Ja. En in een Nigeriari, dis na ala bigi aling, je kisap sandisi. Nee, na 6 jaar terug hebben we deze water. Toen het geen regenen, was dat water wel gekomen, maar niet binnen. Maar dit jaar is het wel binnengekomen. Aha. Dus je hebt water in welke van ze woont u? Zo beide. Oké. Die achterin woont mijn moeder en die eerste hier zo is mijn tante. Oké. Beide zijn onder water. Beide zijn onder En water. het water is ook naar binnen gegaan. Ja. Ja, ja. En heeft u verliezen geleden? Ik bedoel, aan uw inboedel, uw, ja? Heel veel bedden zijn nat geworden. Zoveel dingen hebben we verlies. En het water trekt wel weg? Vandaag we hebben wel een oplossing gezien dat dat water een beetje zacht. Maar hoe lang is de situatie dus al zo? April. Ja, april. Dus jullie zitten al een aantal weken zo onder water? Ja, 4 weken hoor, 4. Ja. Oké. Ja, ja. We willen echt een oplossing hebben, want na 6 jaar, want ATV of dingen was gekomen om ons te komen interviewen, maar toch hebben we geen enkele oplossing gevonden. Oké. Maar ik hoop dat we een oplossing wel van deze keer. Ja. Voor Maar deze jullie wonen zo dicht bij deze grote kanaal hier aan de overkant. Het water zou toch heel snel moeten wegtrekken? Ik zie het is opgeschoond ook. Ja, Toch trekt het water niet zo snel weg? pas vandaag hebben we wel gezien dat het water een beetje zacht is. Ja. We zijn met ook andere mensen hier. De delegatie is groter zoals u ziet. Ja, wie kan vertellen van het probleem? Ja, precies. Suma sabari yolere. Eigenlijk zei ik heb amarat sabah her presi her kokoro ala de sandat fuja. Dus te ube doro na mandat to her gruntu ala de san. Zei ik heb luku de paklein man kon dikija to. Misref be de jami accident. Dema be pour gracinomo demane opala goro to trak e kom ala de yari sa de santi goina gotro kom pour wiswa half meter of meter. Demane denki luku ja de mai roko nga euro of na meter de mai roko. Unu na balangi na sandat ma me bedul tak if unu leksar na ma we pai unu moni we make muiti fe wana unu moni ego fu ala de san ala balaste na unu e pai unu wagiere ala sani o me gruntu sa de mes ala san na costa luku ja. Demai diki demai pot demai mek berem jama dape luku dape pas awatra epsa tapa pasi gote inus grong uno man saumdu wisi wa apokole man ko platform de man dika gotro mek wa berem yunu tak uka kiswa yepi tak to awatra klerekas alasane fokop bigi wa mino ko de yuruja efina po udu bedi of isri bedi da bijna nata plangayo sribi of i Taiwan laken via look to de abif sribi in de sot osoja jana ekta pinawe ena bijna wamu bad if sa wiki ja bijna de tweede wiki na bijna wamu zoveel weg ba look wa her bigi kanal sa de ja efficiency refi de man net dik next look we fama wan takwa sana maka takitu wa tamana bawuners tu isabi to mi takwa san bad maluku mesoru kring tak unus refe mek film luku tak luku fade mako krima sanja khunde makri wa meter malibwa her bijna 30, 50 kilometer gewoon busi. Dat de makriwa chi ola drape bakaim luku. De sana opal dat tidak mesina moni we meki gewoon da wegwe. Yes ito. Maar ote de mako kringja. Asanja bijna wa nunu de efuluke buna wa wiki apps tu wiki apps sakba. Ai, maar toch awatrane sakam dat de man net dika gotro moro dipi. Het probleem van hier is, het is een blok hè. Het is een afwateringssysteem. Dus nu, samutsa, luka gotro sepsa, langa. Vis den san is voor vorm a passi disi hè. Dus if je krinja, die zijn ophaal, die is na garasi de man karapuru uit a kanaal disi, zodat dat water kan stromen snel. Maar, dit hier, er is een goot hier die voorbij gaat. Waar je ging wachten daarnet, dat gaat hier voorbij. Dus als dit wordt opgehaald, geen gras eruit halen, het moet opgehaald worden. En deze dam is daar open. Hier is het ook open op de hoek daar. Waardoor, wanneer het vloed is in de Saramaka rivier, dan kunnen we het hier niet hanteren, want dan komt alles weer. Is dweilen met de open kraan. Dus wat moet gebeuren?
Daar moet afgeschud, weer dichtgemaakt worden die dam. En hier ook, voorin. En ze zeggen ze hebben die pomp gestolen, nou die pomp die daar was. Maar dan zetten ze gewoon een tractor of een pomp. Want anders, dan gaan we 30 jaar wachten voordat er een andere pomp komt. Of gaan we deze mensen helpen. Weet je hoeveel bacteriën eruit komen, hè? Al die toiletten zijn onder water. Alles is... Er zijn veel wormen hierin, hè? Dat we kiezen Bilharzia-Baka, dat we kiezen Chikungunya. Het gaat erom dat we het samen gaan aanpakken, dat hebben we altijd gezegd. En als Surinamer samen naar de Stranambara, dat is een pan ook toelassen. Pepere, Antrua, Alasani. Maar als niemand wat zegt, hoe gaan wij wat bereiken? We gaan het toch samen doen. Daarom zijn jullie er om ons de ondersteuning te geven. Zodat, dit is nou wereld, sabi grond, tape sabi, sabi in Suriname. Overal hoor je, het is een probleem, overal is onder water. Maar begin aan dat ding. Kijk naar hoe het onder water gaat, want dan kan je zeggen, dit is zeker 10 jaar niet opgehaald. Zeker 100.000%. Kijk hier. Kijk hoe die mensen hun huis. Dan kan je dus maar eens zoeken aan hulp. Mopo fuko zoeken aan Libija. Lukus hepsa. Wens van of vaders mij bouwen aan maar lukus hepsa. Zo het overal hoor je die dingen. Overal is onder water. Ga kijken naar het probleem die er is. Lukus aan een essentieel probleem. Dat kan lukus tak van kan hanteren aan watersysteem. Want als hier is opgegraven. Wanneer die mensen daar hun perceel laag is, dan gaan ze ervoor zorgen dat ze een pomp hebben voor pompen water. Want dat is een diepie mooi. Het kan weggaan, hier is mooi hoog. Dat je ook doen en roken gewoon als het wordt onderhouden. Dit is geen onderhoud. Dit kanaal is aan nog dikkie. If je liebe om een jari, if de mij tak een pomp voer me op dat hè. Unu mas raamching. Salanti moest doen naar de essentieel size. Nou amu lang akba. Dus dan willen wij nu, unu say paranja, u alamalaja. Mi brada of apuan san fu taku tegi de ma ome kan do last next ma mi lasi wel. En dadelijk we rego ko luku den grolek fa we taki we bewijs toe. Una me ku konja ze fu utak na gewoon fu kontap televisie. Una baten fu televisie abaten fu inatendi si fi campagne grunti campagne fructu want we moeten leveren voor mensen die niet hebben. En daarmee zijn we bezig. We gaan niet zomaar geld uitgeven om te komen staan dat televisie moet komen kijken. Aten dat no den na fu oostu gruntu hoe kan leveren maar in atensa we lip no. En we zijn er nog verderop hier in het project. En we zijn er dan thuis bij de meneer die daar aan de overkant staat in de witte trui. Meneer? Ajay Matau. Ja, meneer Matau. Hij is exporteur. En dit zijn dan zijn arbeiders. Wetanja. Jawel. En misschien jana onder water. Walang agba. Bijna wamung badis na bijna dadelijk te op sa wiki ja so bunda aigops. Wa wiki komita 5 de wiki dus ap sa wamung komita 2 is de wiki ba. Luku bangstel alasan sungu abif pot na lok tu sino mame khabrek funex her ki kan sungu ala desan watra tanja insin watra pe wesribi da pe mocha rugo sori direct ina kamera da pe ude. Ya to te me taki da mo soru aher presi fasan ja fokop aher jari jala watra uno mandu ne. Watra behi moro. Ya mor luku ja amar ki de tapas to ja luku ja isida alein ja to. Doro awatra be de jaluk tu si manu bakawa munu wesitak aisaka mai sakatum sitra. Luku jajana watra fondere da moja luku sori insinja. Ina uso PUB seribi sabi to. Udah abedi alasan manu uno mame kabar itu next. Luku ina oso mete. Ina oso. Disna ina oso udah no jari moro. Luku akamera mi. Oke lu kamera coaching sakai sitak beina opat spoon. Luku ja ala klere kas bedi wabi pot fenu next uno ma kabar. Fama me kwa vela mamadre ko. Ja wabi kiri wa her trap desi alasan sumu luku aku ikan ja wa alasan juga tidak bat kamar ino manggo ina bat kamar tak go wasi everything tak go in bat kamar go wasi bigiwa luku yusre pesi bat kamar siti wasi sande ja Apa ya deh? no apa ya na sani wele tito lek motor jana strum jana lek motor luku toilet ala ino manggo toilet ja srep no afur next nero komoro dos da ya bib go dui bahufta wa her trap resi sai mi tuja lukuan toilet nang abad kamar fuja hair oso suma visi wan pot wan sama sana osof ko tanja asma sirif no wan kon tanja moro wanda asma ze moshia strafuye potas ma de sliver pas ma de lukuan ke kan no ma to bo bisa ko ke le konder le roko ma we bori funu alasan wabi pot na lok tu se alasan we pot na lok tu se lukunya toilet alisi tafra alasan hair kasih alasan undro si sumu luku ina oso ule no no da era bikiwa luku ina kasi sawe opo jagi
Kemudian air kasih jas panah water. Next, ma pot dape moro. Dus na lek bijna wap chimboto met cari wo dape wo dalek mo waka dape ma doro. Tawo ko daw sitak pe ala de water je buru ya unu de no asmano ma tanja. Ala gurun tu pun pewero ko no ma verdi. Saya Pranja. Tire blood na same. Tire blood de same de yesi bag babonde. Na de sandat we pranja so de bulanshi guro punu de trasandat da trasi de. Ma dape oke wap geluk tak ala sino sumugi unu. Ma jaso feliz furu wana wa her bigi gurong unu sire pesi tak na wa her bigi re jana so pranu. Alama be di alasane fakor ja. Next iku ja. Alasane fakor na uso. Uja trafas no de presi no de morof pot de sanna lok tu sei. Alasi sans pangba alasi watreko. Isi des da boy. One applause and one shot fast you know one tak dema we do pair de mama. If the mai do one same badul tak lek fa de ma be de beisak nanga paklen if de ma wis de ma be tek one de moro langa ma de ma be di pasan fu de ma mek one dangi un dape one Ushi age isa paklen be roko drape misre persulak mikam te misi de upari ter nanga trama mika sor de ma tak mite igi de ma tak boya sansa we du ja eklag na moiwe moya gotronomo tak de ma kapot net hor fisi maluka siti wachi tu eklag uka dike 320 half meter 300 moro dipida awatra sa de ja if dika air gotro half meter go moro dipi bigiwana mi de mi hup tak boy kande na jawa tra bo de rang ki da toki kan duang oplose te ma same si ja luku ja her ki kan da bakasi ja mo suru her pre ja fokop des gue luku her gotro watra alasan grong sunguf dat sekum watra ki kan bunu bede ja na watra isaka saf rino ma tak eres tak watra deja ku watra deja ete no emek multi saka isi ku jauh abu diru teng watra pewe dring watra ku ala presunu ino ma ko sneki alasane psa ko ina tenja ino ma dos isi fawe wakajana luku tu tewe wakawana boy nonu de tansre puno wa tanja bena eklag de sunu sef no sap sa do era mat nonu de na exista kuno ma biginho amana fallis nonu de jaso bena posa watra jasa kada kande boy en jana clay ya madis na oso tap nuito just no wetang tapa no me kwa muito takugo tanda pe no beg baete ma uka ufer leaf dape ma jauno ma tamor de no ufroisi ala de san gona nuito drape lok tu si alasma sabe tanja so ufroisi go alok tu si go tamat alasma isitak nanga wa anu no ma wasendes unu be mek muiti ta aparti sime sorry ala de kamera taku be mek muiti ta apart wa kuikan de dape wa kuikan de ja des bena dri kuikan de ina oso ja wanda insidra pedo sisitak amasref ya amasref sawero ko amasref ano amang if amambe kandu wa sanja gyunu amambe kandu wa santu ma in malanti sorgutak amai potwa poklen gyunu maar boy exporteur Hermatau. Uw aanplant hier bestaat uit Tijerblad uitsluitend tijerblad. 1 hectare alleen tijerblad. En alles hele compleet, hele 1 hectare ligt onder water. Ondanks afdamming, alle lozingen, maar het helpt niet. is het voor de lokale markt. Ja, voor lokaal en ook voor de export. Uw investering Hier, als ik nu mag zeggen, een investering van zeker 7 ton SRD. En de schade wat ik nu hier heb is meer dan 1 miljoen. SRD. en wie gaat u vergoeden daarvoor? Nou, hopelijk wat de LVV heeft gezegd, ze hebben geld uitgehaald wat ze aan de agrariërs zullen tegemoetkomen. U hebt al geregistreerd. Ik heb al geregistreerd, maar ik heb nog niemand hier gezien die is komen filmen of komen kijken. Dus dit is nog niet in kaart gebracht. Nee, nog niet. Maar ik denk dat DC van Wanica heeft die aanplant ook eerder al gezien. Straks geef ik misschien ook een film hoe het vroeger ging eruit zien 2 maanden geleden en nu wat ermee is gebeurd. En dit doet u samen met arbeiders. Ja, hier werken constant 6 arbeiders per dag. Dus dat komt ook erbij. Ook erbij. Hun dagloon. Hun dagloon, ja, zeker. Maar waaraan heeft dit gelegen? De harde regens alleen of meerdere oorzaken? We kunnen ook sowieso zeggen harde regen, maar het zou zover niet komen als de kanaal was opgehaald of opgegraven dan. Hoeft het niet zo ver te komen. En dan hoeveel tijd is hier opgehaald? Ha.
Dit perceel heb ik al zeker 4 jaar en dit is de eerste keer wat ik heb gezien dat ze nu ophalen. Maar ik zie dat het toch over de weg komt. Over de weg komt, ja, dat is ook zo. Maar Dus die daarmee hele is het- straat, dus daarmee- vanuit de ja. brug naar hier toe, heb ik het belegd. Ik, op mijn eigen kosten. De weg was niet zo. Nee. Je kon niet naar binnen rijden. Maar correctie hè, correctie wat hij zei, ophalen. Ze zijn niet aan het ophalen, hè. Ze zijn aan het opschonen. Ja. Maar ophalen, dat wil zeggen, dat komt er een diepte. Ja, je had uit- Dus ja. het is, Ja. je gaat baggeren. Ja, dus dat. Dus die hele straat heb ik ook zelf belegd. Meer dan 500 cube zand heb ik uit mijn eigen zak gezet. En uw huis, Zit helemaal voor uw aan de wand. arbeiders, die ziet eruit. Ja. Dat heeft u ook zelf gezien, hè? Ja. We kunnen helemaal niks doen. En de inkomen wat ik had voor de arbeiders en ook wat ik hiermee zou doen voor de samenleving hier op de lokale markt. Je kunt straks zelf nagaan wat de productie hier zou zijn. Nu op dit moment. We hebben niks. Vandaar dat de groenten nu duur zijn. Om zo'n grote aanplant te hebben van 1 hectare. Wat is ik bedoel niet de investering, maar wat heeft u allemaal moeten doen? Ik bedoel plantjes kopen, Alles. stof, mest. Ja. Dit is iets dat je als baby moet. Groente is iets dat is erger dan een baby, moet je opletten. Ja. En ik heb gezien dat het niet gewoon in zonlicht staat, maar u hebt ook dingen Nee, dus geplaatst. u kunt Ja. ook zelf zien wat de investering hiermee zal gekost hebben. En motiveert het jullie als landbouwers, dan als exporteurs, als ondernemers, dan om zo verder te gaan? Nee boy, helemaal niet. En weet je waarom ik dat zeg? Kijk, op ons eigen houtje doen we wel alles. Qua ontwatering, noem maar op. We vragen geen hulp om goedkope meststoffen of goedkope arbeid, niks. We doen alles zelf. Alleen de overheid, als de overheid ons kon helpen met die dingen optimaal te schonen, dan hadden we zo'n probleem voorkomen. Ja. Maar nu is het laat. Ze kunnen doorgaan, want anders raak je het terrein kwijt. Hè. Dus ze moeten het dichtmaken. Precies wat we hebben gezegd vanaf het begin. Waar ze hebben opengemaakt bij die kanalen, dan moeten ze daar die dam gewoon weer dichtmaken. Ze hebben gezegd, ze hebben een pomp daar gestolen. Dan al is het met een andere pomp komen ze, zodat wij hier gered kunnen worden. Want het is al een maand zijn we onder water toch? Dat is de realiteit nu. De hele wereld gaat het nu zien hè. Want kondre pewe talek saranan da umus nyande slag disi. Da wamung ba udabaka. Als we zeggen, we nemen een verantwoordelijkheid op ons. En als je het neemt, dan moet je het doen. Want dit is echt waar gebeuren verhaal nu hier. Dus die zijn het tak nou trasani hoe de in een realiteit nou. Dus ko je pus reflex saranamang. Lanti alsjeblieft. Ukong, uno kon nga tumsi voor deskundig, des maar zij tanja, sa precies sana probleem. Dus ukong alsjeblieft ukong tapas aan gidens maar die unu. Want u investeer voor u saptak alles aan dieren no de winkel in play van de man kisa kansi. In troebelwater gaan ze vissen. Alsjeblieft lanti ukong pot de ma unos dong tapas turu. Ukong tapas veld fushi a praktijk sepsa. Dat nasa sepsa. Alla de birti manja de man sap. Alla de man snap ja de man sitaki alla de osso de onderwater. Onhygiënisch no. Echt super onhygiënisch. Heer Matouw, wat heeft u dan nu voor export? Zo voor export, uit mijn eigen teelt heb ik nu niks. Daar waar ik woonde, daar ook, gaat niet goed. Alles onder water. En uw vaste afnemers dan in het buitenland? Wat zeggen ze? Zijn ze echt teleurgesteld. Dus nu het probleem is, op zo'n manier gaan wij de markt ook kwijt. Hè? Dan gaan ze nu ergens anders Maar zoeken. ze gaan niet op je wachten. Nee, helemaal niet. Ze gaan niet op mij wachten toch. En het is een groot probleem voor Suriname. Mij kennende, zoveel investeringen doe ik. Ja, exporteren, planten. Dus nu heeft u zelf gezien, ik ben niet alleen bezig met één ding. Ik doe zoveel dingen om te kunnen overleven in Suriname. En nog ook de hulp te bieden aan de Surinamers. Maar zo kan ik niet. Het is een grote tegenslag. Heel groot. Dit is de eerste keer zo'n grote tegenslag heb ik meegemaakt. Kat gua poklen salik jambe aksi de ma RF de ma Taiwan pa aberem ko huye jata ka watra no kapsa lek dat si bijvoorbeeld want amarat na eigen poklen sama abda pa ma meke muiti lantino godra pe sref srefi ma luku ja her pa gotro watra ipsa ko na pasija
komita jari ala dus ala de watra her kanal watra ane goin wa kanal e ko inu grong dus da dordun asanja me kunu e sungunu tu ina asanja me wa accident ma mek de ma istras ureip saja isi sanap dipta jata fo apchi wagi sref no ma ko ja apchi wagi na pikepu abi me keshita ku epsano so de yuruja na me wagi luku her pasi ja tapu mana ma pasi bede da per fade gotro busi ala de san ko bumbu pasi de drape maluku ala san ko fokop nu de her kanal grasi busi ala san ko tapa her pasi ya bari kan tak ana bas tanda weg na bumbu bas tanda weg ja leg ja so faude ja awatra jana datsia bedena saka kon saf safri mes tak Malaysia watra suku pasido. ya to mai sitak awatra no ambat egbe Itu. ya tok dapu me kulku awatra spande mano dika gotro na gotro de ja de mamo pala gotro tu next de mano du na wasi no mo de malum en na wala nga bom e fisha bom e pa ma snap jam e kiste da pedos e pa ma bedik wa af meter no mo gi ala des ma jabo briti de yuru jama luku jama sawa her bigi kanal pama ka baka snap leg jama snap puera disse ama snap ama bom ko bom da pama dik wa de sa ko Ando da sa wika bana bong amano. no ama na problem wis abere ta kama be mino deng ta ka bana bombe sa hendara mama me ka diki wan bana bombe de jatu luku akla ale kireng baino mate ama next tomorrow isabi to balangere ka boro ta kama dika gotro gi uneches da awatrano uno baba problem jamoro ala des maja ina blok luku amasa dina baki ala de manja oso fokop no de dalek te wodoro drape mocharu wo ifna nga unu wagi wango mika charu go so rilek jabra si ama estang to sa hair block janu unu de pakanal watra jakango ala de masungu nawa upload sewe suku isabi to mek des ma yepu Ja. Olangag ba? Underwater. apsawa mung ba underwater ja Ibekis watra na also. ya abe manu amoto chinso hair san mi bakasi hair sungu dape jito Baina no next saf rei moto gue noit ses mi tang tu da yari jan noit gotro di sopal adisi Ja. noit Maar die is na eerste lees. eerste lazy Underwater. underwater ja Je hebt verlies. Heeft hij verliezen geleden? Je hebt verlies. nee ano so verlies maar toch Maar dat u erf alle maand underwater is. ja en wong kokro ja ano mango adipta ja pe adipi ile mal alupatra no malus gue Pres bakasi wong gotro ser de noit ano apal wan dande nanga pe abusi de to wan dande gotro da go tam bigi kanal pe manoy na apal nanga disi ja kokro for stop nanga ito wan de da pe fesi U bent de heer? Sergio? Ja, heer Sarju. Wat heeft u hier? Ik zie Kunch Piari Park. Ja, er is een park hier. Wij doen hier wat aan fruitplanten. En het is een soort recreatie. Het is voor de mensen die weekend hier komen om te recreëren. Maar er is ook een zaal, maar alles is op dit moment onder water. De eerste keer? Dat is de eerste keer dat het zo hoog het water is. En ik heb het vanaf januari doorgegeven aan de DC, aan leiding 8. Maar er is nooit een werk van gemaakt. Er is niemand hier geweest, nu ook niet. Niemand is komen kijken. En ik had al in januari gevraagd om de sloten op te halen. Maar er is helemaal geen aandacht aan besteed. En nu zitten wij met de problemen. Verliezen geleden? Jazeker, maar al mijn planten, marcousa aanplanten, kokosbomen aanplanten, alles is dood. Is er investering van? Ik zeg liever niet. Ik zou net openbaar zeggen niet wat de investeringen zijn en zo. Maar bent u geweest om die te registreren? Nee, we zijn nog steeds bezig om steeds water te pompen. Je ziet het. Ja, ik zie dat jullie een constructie hier hebben. Wat is het precies? Een machine? Tractor met een vanillepomp. Ik ben al 2 maanden bezig te pompen hier. 2 maanden. Ja, pomp ik water, ja. En het zakt? Het zakte wel. Ik hield het water op een niveau. Maar sinds 3 weken, of de laatste 2 weken, daar heb ik hem maar opgegeven en vandaag ben ik weer begonnen met pompen. Ik heb gezien dat u dammen hebt opgeworpen. Ja, nadat Had u we dat niet gedaan dan? die dammen waren er, maar het water is gewoon over de dam gekomen. Dus nu moesten we het verhogen. En daar zijn ook allemaal bijkomende kosten wat erbij is gekomen.
huur van een popline, tractor die elke dag draait. Steeds in die zak gaan, Ja. steeds uitgeven. Elke dag voor 250 SRD diesel vul ik mee in de tractor. Elke dag, want die tractor draait van 's morgens tot 's avonds. En verdient u dat niet terug? Nee, dat verdien ik niet terug, nee. En schade in de zaal, in de appartementen, boven, achterin, in de huizen. Zo was schade, alles is onder water. Dus nu kunnen we nog straks beginnen schoon te maken, pas als het water weg is. Maar ik vind het nog steeds jammer dat niemand van de DC, nog de DC, nog minister van LVV, nog minister van OW hier is geweest om te kijken wat de schade is. Dat vind ik wel jammer, dat ze niet eens een belangstelling hebben getoond. Nog geen RR en DR-leden, niemand is hier geweest. En dat vind ik wel jammer. En werkt dat motiverend naar jullie toe als ondernemers? Helemaal niet, helemaal niet. Zo vraag ik me af, die mensen wel geschikt zijn voor de functie. En jullie zijn echt op jullie zelf aangewezen? We zijn helemaal op onszelf aangewezen, ja. Zelf nadenken wat te doen. Ja, zelf oplossing bedenken en kijken wat we kunnen doen. Ik kan niet wachten. Een deel van die sloten hebben we zelf opgehaald en de dam opgeworpen, u ziet het. Dank u wel. Ja, graag gedaan hoor.